Gusto Gele, 31 jaar, woonachtig in Maasbracht en van het bedrijf Gele Zonweer. Omdat wij niet landelijk werken, regionaal. Okay. En omdat wij mensen in dienst hebben die in het voortraject dat bij een architect of bij een opdrachtgever aan tafel gaan om een stukje adviserende rol op zich te pakken. Daarna komt de montage en daarna kunnen we ook nog 25 jaar lang de producten onderhouden tot het weer toe is aan vervanging. Ja. En dat hele traject, een normaal zonweringsbedrijf, heeft alleen maar het montage pakt op zich. En wij pakken het hele traject van het voortraject tot en met het onderhoud. Als ik heel eerlijk ben, ik heb een hekel aan binnen op kantoor zitten. Ja. Dus ik ben echt een buitenmens, een mensenmens. Ja. En ik vind het heerlijk om mijn netwerk uit te breiden. Steeds meer mensen wat me kennen, waar ik makkelijk naar binnen loop en even een kopje koffie drink. En het gaafste is natuurlijk als je al heel lang bezig bent om een bepaalde klant of een bepaald project te scoren. Ja. En dat na jarenlang lukt je eindelijk. Ja. Dat is wel een hele gigantische kickje. Heel proces wat er vooraan afgaat, offerte-traject, de mensen leren kennen en dan die klap maken eigenlijk. Zeg maar. Het begint al van hoe kom ik langs de receptie. Ja. Ja. Dus het begint nog eerder. En als je dan aan tafel zit en de finale klap gaat erop van je mag eindelijk hier komen werken, dat is wel heel erg gaaf. Dat is het moment dat ik gevraagd word, wil je de zaak in? En ik had een leuke baan, ik zat in de horeca in Spanje. Ja. En dan moet je op een gegeven moment de beslissing gaan nemen, ga ik het familiebedrijf in, ja of nee? Dat was wel mijn moeilijkste beslissing tot dit momentje. Ja, want een familiebedrijf ga je niet zomaar in om te zeggen van ik probeer het eens een halfjaartje. Toch? Je denkt er langer over na dan bij een andere baan, kan ik me voorstellen. Ja, tuurlijk. Ja. Maar op een gegeven moment kreeg ik ook een opmerking van iemand die in Spanje kon en die zei van ja, je krijgt alleen maar spijt van de dingen die je niet doet. Ja. En ja, met die gedachte heb ik bij mezelf nagedacht van nou, ik probeer het wel, maar dan een jaar of 2. Ja. En als er dan echt niks voor me is, dan kan ik altijd terug. Ja, precies. Ja. Ja, volgens mij na een half jaar zei ik al van ik ben helemaal klaar in Spanje en dit is wat ik wil. Ja. Dit is mijn toekomst. Tot en met mijn 16 heb ik altijd gezegd ik wil de zaken. Oké. Toen ben ik gaan studeren, HBO, en toen begon ik heel erg te twijfelen. En toen ik op een gegeven moment mijn eerste baantje had in Spanje en daarna ook ging studeren, ik heb universiteit gedaan in Barcelona, ja, toen heb ik eigenlijk gezegd ik doe het niet meer. Tot op een gegeven moment in 2011 mijn vader naar me toe kwam en die zegt van luister, ik wil je 2 dingen vertellen. 1, je wordt peetoom en mijn zus die wordt zwanger van de eerste. En 2, ik ben 60 en ik wil genieten van mijn opaschap. Ja. Dus ja, wil jij het overnemen, zo niet even goede vrienden, maar moet ik het, dan moet ik een andere oplossing zoeken. Ja. En denk er maar eens een paar maanden over na. Ja. En als je, ik zou graag willen dat je voor 1 januari 2012 een beslissing hebt genomen. Ik heb 1 cruciale fout gemaakt en dat is dat ik het netwerk van mijn vader even kon overnemen. Maar iemand die al 35 jaar lang zaken doet met iemand. Ja. En ik kwam aan en ik zeg luister, nu ben ik het. Ja. Nu zou ik graag willen dat je mij belt en vervolgens. Dat gaat nooit niet gebeuren. Nee. En dat was mijn fout. Mijn kracht was juist om mijn vader het netwerk te laten behouden. Ja. En ik op zoek gaan naar, meestal ook jongeren, maar de aanstormende mensen. Ja. En mijn eigen netwerk op te bouwen. Precies. En toen ik dat eenmaal door had, toen ging het een stuk beter. Wij zijn 2 complete tegenpolen. Bijvoorbeeld, zij moet er niet aan denken om mijn baan te doen. Nee. Zij wil absoluut niet naar buiten. Nee. Zij is meer op de gemak binnen, terwijl ik er totaal niet aan moet denken om binnen achter een planning te zitten. Dus dat werkt net versterkend eigenlijk. Dat werkt versterkend. Ja. We hebben 2 panden. We hebben, 3 jaar geleden hebben we een tweede pand erbij gekocht. 1 is algemeen, financiën en verkoop. Daar ben ik verantwoordelijk voor. Ja. Het pand naast ons hebben we de complete uitvoering. Zowel service en onderhoud als nieuwbouw. En daar is mijn zus weer verantwoordelijk voor. Oké. Dus eigenlijk we zijn wel samen staan bovenaan. Ja. Alleen, we hebben wel 2 verschillende takken. Ja, precies.
En daardoor, ondanks dat je divers bent, vul je elkaar eigenlijk net aan. Ja, precies. Ja. Ja. En hoe gaat het dan op familiefeest of dergelijke? Kan die knop dan omgezet worden? Of gaat het toch nog even van, je moet nog aan die offerte of ik moet dat maandag hebben? Of... Daar moeten we wel aan wennen. Hè. Ja. We trappen ons vaak erin dat op een gegeven moment, en dat is dan vooral mijn vriendin of de man van Janice, dat die op een gegeven moment om zich heen zijn en kijken van ja, kunnen we het ook over iets anders hebben. Ja, En dan moeten we elkaar echt op de vingers stikken van jongens, dat is voor het is morgen. nu eventjes zoals het is. Ja. En we gaan het over koetjes en kalfjes hebben. Een van de eerste tips die ik kreeg, en dat was toevallig van een relatie van mijn vader. Die zei, Castor, het belangrijkste van een goede ondernemer is een vrouw die naast je staat. En ik heb me daar heel eerlijk ook in vergist in het verleden. Ik had een vriendin die er best moeite mee had als ik veel avonden weg was en nooit thuis was. En nu heb ik iemand waar ik al van tevoren had gezegd, let erop. We kunnen het leuk hebben, er zitten voordelen aan, maar er zitten ook nadelen aan. Ja. Een van de nadelen is, ik ga je niet veel zien. Nee. Als ik thuis kom, ligt zij vaak in bed, slaapt ze al. En als mijn wekker gaat, ligt ze ook nog in bed. Ja. Dus zoveel avonden hebben we niet samen. Nee. En gelukkig heb ik nou een vriendin die dat accepteert. Ja, dat heeft een stukje te maken met gebiedsuitbreiding. Bijvoorbeeld de Belgische markt. Ja. Begin ik nou langzaam werk te krijgen, maar ja, daar kent bijna niemand ons. Dat is een hele interessante markt. Ja. Daarna eventueel de Duitse markt. Maar het heeft ook een stuk te maken met automatisering, eventueel nieuwe producten. Ja. Moet ik in de toekomst wel of niet naar productie gaan? Ja. Ja, er zijn een hoop zaken wat ik nog graag zou willen.